Als je eenmaal craft bier hebt gedronken, dan wil je niet meer anders. En is ieder fabrieksbiertje een belediging voor je smaakpapillen. Vergeet de gesponsorde sportevenementen en alle manipulerende middelen om argeloze onwetende bierdrinkers zoals u en ik te verpesten met smakeloosheid. Ga naar uw lokale bierwinkel en laaf je aan echt puur en oprecht bier. Brouwers zonder promotiebudgetten of kapitaalkrachtige investeerders, maar met bieren die alle fabriekszooi ruzieloos wegblazen. Er is een revolutie aan de gang en wij kunnen helpen. Proost! If you get a beer that you put a lot of effort into, say, I don't know, you make it ludicrously strong, 14% alcohol, and you put it in a scotch barrel for 2 years, people will literally get to the brewery 2 days ahead of time. They'll have a tent. Nou, ik had me er veel van voorgesteld. Van brouwers, rauwe types, paarden, rouwdouwers. Maar ik zie een zaal waar allemaal geïnteresseerde mensen zitten die heel goed met hun vak bezig zijn. En je voelt wel dat er een spanning hangt van het is aan het gebeuren. But this sharing of the information helps build friendships and helps build better beer. And everybody prospers from the better beer. Exactly. Ik denk dat dat iets is wat iedereen vandaag ook wel heel erg voelt. Van gaaf, oh ja, dit gebeurt er. En natuurlijk, overdag ben je hard aan het werk. Maar dan vergeet je eigenlijk dat je onderdeel bent van iets heel leuks dat aan de gang is. Ik denk dat er voor alle brouwerijaspecten, zowel verkoop als inkoop, als marketing, als productie, waar ik zelf heel erg van ben, heel veel dingen aan het licht zijn gekomen en heel veel dingen bekend zijn geworden. Dus ik ben heel erg enthousiast. En vandaag heb ik gewoon genoten. Elk uur was ik wakker, prachtige lezingen gehoord. Echt inspirerend, heel veel collega's weer gesproken. Dus echt een topdag was het. I already missed the old conferences in the US. Too many people there now. It's a drag. This is great.